Ook in Ljout stapt het legioen disciplineerd van de fiets af waar het stempel plakt en waar de lange file jedder sjoen als een welkom restmoment. De enkele gevaarlijke momenten zullen benauwen ontstaan omdat een soort fietsers nog hield te hut wil. Ja, nou ja, je hebt natuurlijk snelle groepen. Hè? En als jij als zeg maar wat een middengroepje en jij haalt de mensen op een gewone fietsen in. En dan weer je in één keer links voorbij en dan komt in één keer een snelle groep achter jou die jou ook in één keer voorbij wil. Ja, dan heb je wel eens dat je in één keer vol in de remmen moet. Tussen de deelnemers een soort mensen van boeten de provincie. Bij gelijk een groep van 12 Belgen uit Gent. En wat vindt u zo mooi in deze Friese Elfstedentocht? De ambiance. En goed georganiseerd. Fantastisch. En prachtige streek, hè? Prachtige streek. Ja, net zo mooi als België. Oh, maar de fietspaden, die hebben mooie fietspaden, die hebben wij niet. Hè? Wij hebben geen fietspaden. Hè? En vierde gaat het legioen. Al valt het net altijd ta. Maar wat is het ergste dan? Waar had je les van? Gewoon vermoeidheid. Ik heb dit jaar 90 kilometer gereden, dat is niet genoeg. Nee. Dat merk je dan wel, hè? Ja. Nou, succes! Dank u. Bart Veenstra zit al 40 hier op de EHBO-post in Warkum. Dit hier voor het laatst. Het gaat al heel goed. Ik ben Saline geworden. Ik vlieg alle kanten uit. Maar ik wil net wel wachten dat ik zelf met de rollator in de rieden moet. Om mensen te helpen. Dat moet me net. Dus dit is echt je laatste De laatste keer, ja. Maar een soort had Veenstra net het waan. Want de finish in Bolsert wacht het op nog maar 12 kilometer. Ja, komt helemaal goed. Wat je hebt een mooi flitsend uit. Oh, dankjewel. Speciaal voor deze Nijhoorlers. Tuurlijk. Ja. Is dit de eerste keer of ga je hem ondervinden? Nee hè, dit is mijn zegde en mijn zus haar 11e keer. Zie je? Ik kom oorspronkelijk uit Sierra Leone, maar ik woon in Heerenveen. In Heerenveen. Ja, En heb je flink geoefend voor deze tocht? ja, gelukkig. Een mooi vier, dus het valt bij mij. En is het zwaar? Nou, dit is mijn eerste keer, maar het is zeker niet de laatste keer.